U hoorde het lied You'll Never Walk Alone. Ik lees nu de Nederlandse vertaling van dit lied. Je zult nooit alleen lopen. Als je loopt door de storm, hou je hoofd omhoog en wees niet bang voor het donker. Want aan het einde van de storm is een gouden lucht en het zoete, zilveren liedje van de leeuwerik. Loop door door de wind. Loop door door de regen, ondanks dat er met je dromen gegooid wordt en weggeblazen. Loop door met hoop in je hart en je zult nooit alleen lopen. Loop door met hoop in jullie harten. Je zult nooit alleen lopen. We bevinden ons momenteel in een moeilijke tijd vanwege het coronacrisis. Een virus wat de volledige wereld in zijn greep lijkt te hebben. Dagelijks beheerst dit onze nieuwsbulletins. We zijn letterlijk stilgezet. Maar toch ontstaan er vandaag de dag spontaan ook hele mooie initiatieven. Het valt mij op dat mensen in onze individualistische tijd elkaar weten te motiveren en te stimuleren tot gezamenlijke activiteiten. Natuurlijk met inachtneming van de gestelde normen. Samen hebben we te maken met deze crisis. Samen moeten we daar doorheen.
En dat schept ook verbondenheid. Mooie initiatieven ontstaan van bijvoorbeeld een boodschap doen voor je oude buurman die nu het huis niet uit kan. Of dat zieke gemeentelid te bemoedigen met een bloemetje. En zo kunt u wellicht en kan ik er nog talloze aan toevoegen. Juist in deze tijd lijkt het erop dat mensen meer oog hebben voor elkaar. Mooi is dat. Ook het gezamenlijk zingen wordt als samenbindend ervaren. Muziek is altijd al, maar zeker in crisissituaties, een middel dat verbindt en waar mensen hoop en houvast in ontdekken. In onze huidige tijd, nu we bepaald zijn dat niet alles maakbaar is en dat we ook zelf niet alles in de hand hebben, klinkt vaak dit bekende lied You'll Never Walk Alone. Dit lied wat Mario zojuist zo mooi zong. Dat is geschreven door Richard Rodgers en Oscar Hammerstein voor een musical. Het is al jaren oud. Maar door de jaren heen hebben talloze artiesten dit lied gezongen. En is het bekend geworden tot in voetbalstadions en bij andere sportevenementen toe. In deze coronatijd zochten mensen ook naar momenten om dit lied van hoop gezamenlijk te zingen. Zo klonk het in straten, vanaf flatbalkons, op pleinen enzovoorts, om elkaar als het ware letterlijk moed in te zingen. Samen staan we ervoor. We zijn niet alleen. Samen gaan we door. Verlies de moed niet, want, zegt het Nederlandse spreekwoord niet, achter de wolken schijnt altijd de zon. Christenen zingen dit lied ook. Maar waar het in de originele tekst niet is ingevuld wie er dan met je meegaat, mogen gelovigen weet hebben van een God die niet alleen laat. Hij die ons leven draagt, zelfs ook door diepe dalen heen. Dalen waarin wij soms dreigen te verdwalen. Maar ook daar, in de moeite, in de pijn, is Hij erbij. Daarvan staat de Bijbel ook vol met liederen. Neem nu die bekende 23e psalm, dat lied van David, dat God zijn herder is. In het midden van dit lied zingt David, zelfs al ga ik door een dal van diepe duisternis, ik vrees geen kwaad, want u bent met mij. Hij wist het. God laat mij ook in de duisternis niet aan mijn lot over. Ik hoef niet alleen die moeilijke weg te gaan. Dat is ten diepste de troost van het evangelie. Je zou kunnen zeggen, dat is de aanvulling op You'll Never Walk Alone. Nee, we hoeven niet alleen te wandelen. Er is er één die tegen ons zegt, ik ben erbij, ik draag de wereld in mijn handen en ik ben ook met jou. Al de dagen, ook die dagen van een crisis, tot aan de voleinding van de wereld. En daarom zul je nooit alleen hoeven te lopen. You'll never walk alone.